Wij gaan vandaag kijken bij Kikker TV, in de sporthal de Eenhoorn, bij de Shuttle. We gaan laten zien dat het ook leuk is voor kinderen om badminton te doen. Hallo, wij zijn van Kikker TV en wij willen vragen, wat vindt u nou zo leuk aan badminton? Nou, ik vind badminton een hele gemoedelijke sport, ja, waar je met een heleboel mensen in contact komt, jong en oud. Ja. Het is een teamsport, ja, en het is niet zo blessuregevoelig als voetbal of andere contactsporten. En vindt u het jammer dat er best wel weinig jeugdleden zijn? Ja, dat vinden wij heel jammer. Dat komt natuurlijk omdat er zoveel aanbod aan andere sporten is en ook het computergebeuren en dergelijke speelt daar een gigantische rol in. En ja, ik zou dan zeggen, het is in feite aan de ouders, ja, om hun kinderen te stimuleren, ja, om die computer eens een keertje aan de kant te zetten en toch minstens 1 avond in de week in te ruimen om aan sport te doen. Ja, dat hoeft niet per se badminton te zijn, maar ik kan badminton wel aanbevelen. Wat vindt u nou zo leuk aan badminton? Ja, aan badminton is alles leuk. Anders dan deed ik het niet. Ik doe het al, denk ik wel, zeker 40 jaar bijna. En het is zo leuk omdat het ook altijd weer anders is. Je speelt heel regelmatig tegen andere mensen, die spelen dan ook weer anders. En het is tactisch, je moet er heel goed bij nadenken. Waar sla ik die shuttle? Sla ik hem hard, sla ik hem zacht, sla ik hem links, sla ik hem rechts. En je moet er goede conditie voor hebben, want het lijkt maar een heel klein veldje. Maar als je goed badminton speelt, ja, dan moet je naar al die hoeken toe rennen. En dan leg je toch heel wat meters af. Het is niet zo dat de meeste mensen die denken van nou, dat doe ik op het strand of op de camping, dan sla ik ook tegen zo'n shutteltje. Maar daar is het nou net andersom. Want op de camping dan is het de bedoeling dat je zoveel mogelijk naar elkaar slaat. Nou, en hier in het echte badminton, dan is het juist andersom. Daar is het juist dat je zorgt dat je tegenstander niet terug kan slaan. Ja. Die tegenstander die denkt dat ook, dus ja, dat wordt alleen maar lastig van. Dus dat maakt het allemaal zo leuk en nog veel meer. Wat vind je nou zo leuk aan badminton? Oh, ik vind het een hele actieve sport met heel veel verschillende mensen. En je speelt dan met de een en dan met de ander. En jong en oud. Ik vind het gewoon een leuke sport. Doet het ook al heel lang. En vindt u het jammer dat er weinig jeugdleden zitten? Ja, want jeugd heeft de toekomst, hè. Het zou leuk zijn als er wat meer jeugdleden zijn. En hopelijk dat ze blijven als ze 16 jaar zijn. Wat zou u tegen de kinderen willen zeggen die nog niet op badminton willen zitten? Oh, kom eens proberen. Kom met jullie mee. Oké, dank u wel. Bedankt voor het kijken naar Kikker TV. Ik hoop dat jullie eens komen kijken bij de Shuttle om 19:30 's avonds op de woensdag.